Verder is het vooral stil in Achlem, heel stil. Hoe oors wie dat in maaien, het dorp stie in het centrum van een vrood. Goed 2000 gasten kwamen op het jeddjefeestje van verzekerde Achmea aan. Maar had de conventie het dorp echt wat opsmieten? In elk geval net een soort naaie inwoners. Want er staan nog heel iets aardig wat huizen te keep. Dan maar eens bij de koster, want dit Sjerke is toch wel de toeristische loeker van het dorp. Had hier nog extra drokte west. Ik vind persoonlijk dat het wel een beetje drokker weer. Ja. En ja, ik heb heel soort mensen en dan maken ze een verhaaltje. Nou ja, waarom ben je komt? Nou, we hadden in de kranten lezen, we hadden op televisie. Nou, dan moeten we toch wel even in het dorp Achlem even bezien, wist je? Zo, op die manier. Echt een reisje de formatie om hier even heen. Nee, dat valt uit. Ja, je komt altijd wel meestal langs op een fiets met de bootjes. Maar speciaal naar die Achla-conventie, nee, ik geloof het net. Hier het wordt verwacht dat het dorp nou wat meer op elkaar zet willen zo? Dat ik eigenlijk met twijfels hoor. Ik bedoel, maar een paar dagen later weer in een oorplek in Friesland. En die vragen nog steeds over Achlem leidt. Zo vindt Klaas Stelwagen, een van de PR-ondernemers in het dorp. De menings over de invloed van de conventie binnen dus verdeeld. Voor de keertsvereniging had het dikwijls wel wat opsmieten. Zij gaan naar een sponsor van BKB uit Amsterdam. Het organisatiebureau achter de Achmea-conventie. Zij hebben natuurlijk een heel grote opdracht hier in Achlem gehad. En ze zullen er net vanuit de keersvereniging dat hier een boert op het Telegraaf stiert daar grote opdrachten van krijgen. Dat hebben ik wel in de gaten en zij zelfs ik wel. Maar ja, een stukje goed willen dat richting het dorp. Dan nog even waarom naar Koster Velzen. Van alle Achlemers denkt hij nog het meest waarom aan maaien. Velzen mocht op een foto met Bill Clinton. Hij heeft wel een soort reactie toen ik van het zomer op een camping kwam. Want wij hebben een caravan in de Vledder staan. En dan ben ik op een foto geweest met Clinton, hè? Een belangrijke jongen zeker, nou, dat valt mij, hè? Dus ja, zulke reacties krijgt wel, ja. Achlem wacht het nog heel tijd op een bloeiend cadeau van Achmea. Het zou mogelijk gaan om een waterstuin of een jeugdhonk. De verzekerder wil er dikwijls nog neer toe sissen. En bloedt het dus voor eerst vooral stil in Achlem.